Dat is een knietje. Een Poolsje. Pools knietje. Het is een beetje jouw maat? Oh, dat mag er worden, ja. En hoe zit het dan? Nou, een knie is een meisje zit al in het hok en een knie is gewoon een gezelschapsweer. Dus ik ga hem elke dag even uit en dan zitten we bij mij op tafel. Verleren om dat er bij mij is. Ik ben net een paardenfluisteraar, maar ik ben een fluisteraar. Eventjes. Kom hier maar. Hoeft net bang te zijn. Nee. Hoeft net bang te zijn. Doe die niks, hè? Ze doet die niks. Nee, doe die niks. Kom maar. Nee. Ja, je praat wel eens met een knie? Zo, ja, we praten mooi, maar ja, denk, dan praat ik even zin om net, maar weet wat ik ben. Nou, paus, hier. Dus dan probeer ik een beetje nu te krijgen. Dat hij nog maar Pim gaat oud. Dus hij moet dat even leren. Juist. Dus je probeert een beetje een bal met hem op te bouwen? Ja, ja. Is het dan wel gezellig, hoor? Hey, ja, is het dan wel gezellig, hoor? Ja, of niet? Is het wel leuk? Nou? Nou? Je bent een echte beste man? Ik ga even bezig, ja. Ja. En meestal? Nou, dat verschilt. Ik heb het algemeen meer vertrouwen in die beesten dan die meisjes. Maar... Hoezo? Ervaring. Denk ik. Wat ben je aan het maaien zien? Ik maak je een zinnenklep. Een zinnenklep? Ja, En waar maait je dat van? dat maak ik van plastic poeden, afvalpoetsjes. En die krijg ik bij zaken als ik wat keepje. En dan vind ik het schande om het voor te smeten. En dan probeer ik daar wat van te maken. En wat voor poeder wie dit nou? Dit wie een poeder van het zeeskoop, maar van Dok. En als ik dan komt, soms bij die mensen kom, dan weet er enkel een dak haak. En dan jou ze mij ook wel eens een keer een paar meer poeder bij. Als er jongens niks voor de televisie, vooral als er voetbal, voetbal in is, dan zit ik heel graag te luisteren en te haken. En dan zit je mooi te gerren op een bank. Heel mooi te gerren. Maar zit je dan alle jongen te haken? Nee. Oh, ik vind het prachtig. Dan krijg ik soms de televisie op de krant even wat leren. Zo. En dan haal je de televisie van jezelf. Juist. In zekere zin ook. Wat ik belangrijk vind, vindt zij vaak niet aan horen. Als ik iets hier wil beslist, dan ga ik naar de keuken. Daar heb ik al iets tv. Als je nou krijg je al een lint. En hier zit kruidvatting, action, ten hoorn,
de viskoopman, de cheesekoopman, Blokker, Action, deze. Ik weet niet hoe ik hem op heb, maar dit is mijn feesthoort. En hoe lang ben je daar nog mee bezig? Nou, hier heb ik misschien, zit toch net hele dagen, dan doe ik het jongs. Nou, misschien 3 jong, 4 jaar. En dit is mijn zonneklep, die ga ik een hele hoop ophangen. En hier zit in, wat poeder wie deze hartstikke werk, scapinolie ook, kijk nog. En deze kan ik mooi tegen mij zien en dan zie ik ze mooi te lezen. Dan kan ik even wat zien op het dik en dan hik ik het weer zo en zo. Ja, je broek het ook echt? Deze broek echt. Dit pennensetje. Zie, het is hutspul, maar dit valt wel een beetje naar het lichaam. Hè? Ja, van afstand zie je er net van, hè? Nee. En daarom kom ik wel eens ergens en dan haak ik het aan. Deze haak ik wel vaker aan, hoor. En deze die mijn spiekerbroek. Maar deze vind ik wel, en een blauwe sjaal erbij. En dan komen ze bij me en dan zeggen ze, wat ga je aan? En de pakken ze het me voorzichtig beet. Ga je plastic aan? Dan zeg ik van ja. Vielen ze er even om? Ja, en je zit 24 poen in.